Vandaag is de eerste officiële dag waarbij we dus de mensen die zich hebben geregistreerd hun voedselpakketten geven. En zoals u ziet is er niet zo lang geleden pas geleverd geworden. Daardoor heeft het gemaakt dat het heel erg druk is geworden en bijna onoverzichtelijk. Dat deed dat je dat. We zijn op 8 plekken. Op die 8 plekken vandaag, hoeveel zouden jullie tezamen? Oké, sowieso 7 maal 250. Want op de andere plekken worden 250 pakketten dagelijks geleverd, deze hele periode. En wij hebben hier dan 700 pakketten. Dat is alleen voor Paramaribo en Wanica. Natuurlijk zijn er diverse organisaties die ons ook helpen, sinds de vorige week. En dat heeft al gemaakt dat we meer ver over de 2000 pakketten al landelijk hebben verdeeld. En officieel geregistreerd, hoeveel zijn dat tot nu toe dan? Wat wij sowieso weten is dat we 20.000 berichten hebben gehad. En dat allemaal zijn we aan het verwerken. En ook alle data van de vorige week zijn we ook aan het verwerken. Of hebben we al verwerkt. Want in die eind moeten wij ook verantwoorden aan hoeveel huishoudens we dan zo'n pakket hebben gegeven. Het is nogal chaotisch, hè? Vreselijk. En ook als je de mensen toespreekt, luisteren ze veel al niet. Ze komen pas tot rust. Eigenlijk, wanneer ze het pakket al in handen hebben, dan merk je dat die rust er is. Er is een stukje onzekerheid, ga ik nou wel krijgen of niet krijgen. En we hebben de mensen verzekerd dat u wel een pakket krijgt. Zodra je voldoet aan de vereisten, komt u sowieso in aanmerking voor een pakket. Alleen,
is het voor mij en voor u belangrijk dat je gezondheid in acht neemt, afstand, maar het lukt steeds maar niet, helaas. Bent u niet bang, directeur, dat u bent zo tussen de mensen bezig? Zo, dat, er is bijna geen social distance. Bent u niet bang dat u straks begint te hoesten of te niezen? Nee, dus ik ben behoorlijk onder de alcohol, om het zo te noemen. Ik spuit mezelf regelmatig in, was mijn handen. En ik zit niet aan mijn gezicht. Dus ik probeer en ik let ook erop dat de mensen in de omgeving ook dat doen. Maar het is zo koud dat mensen komen helemaal in die tent horen afgeven. En ze nemen dat niet serieus en dat is wel een beetje minder. Een andere uitdaging is, het is bijna 6 uur. Ja, ondertussen heb ik natuurlijk met mijn collega van justitie contact opgenomen, eigenlijk met politie. En ze hebben het aan de Common Center doorgegeven om rekening te houden vandaag sowieso. Dat mensen nog laat over straat zullen gaan, omdat wij niet bij machten waren om op tijd de pakketten te krijgen en natuurlijk dan weer te verdelen.